Amstelveen heeft de vlaggen uitgestoken en het huis van de familie Dijkstra versierd ter ere van Schaukje, de Europese en wereldkampioene kunstrijden. Met tientallen vertegenwoordigers van de pers waren honderden bewonderaars naar Schiphol gegaan om Schaukje bij haar terugkeer uit Praag een hartelijk welkom toe te roepen. Het huldigingscomité kreeg nog juist gelegenheid om Schaukje te begroeten en om haar bloemen aan te bieden. Even later ging de blonde doktersdochter vrijwel geheel verloren in de massa die de politieafzetting doorbrak. Met de grootste moeite konden de mannen van de ordendienst hun beschermelingen veilig naar het stationsgebouw loodsen. In de perskamer van Schiphol ontmoette Schaukje Dijkstra, die tussen haar vader en trainer Gerschwiler zat, een leger journalisten aan wie ze vertelde hoe ze zich gevoeld had toen ze daar in Praag moest aantreden. Ik was eerst van tevoren natuurlijk een beetje nerveus, maar toen ik eenmaal bezig was, toen was ik weg. Het werd inderdaad een prachtige kuur, met hoge sprongen die alle feilloos werden uitgevoerd. Zoals Schaukje zelf later zei, waarschijnlijk de beste die ik ooit heb gereden. Toen de Europese kampioene tenslotte met een uitstekend afgewerkte pirouette haar kuur beëindigde, wisten alle toeschouwers dat ze zojuist de nieuwe wereldkampioene hadden zien rijden. Op het hoogste plankier van het erepodium dankte een gelukkige Schaukje Dijkstra voor de hulde van de duizenden Tsjechen. En diezelfde dankbare lach kregen ook de duizenden die haar in Amstelveen toejuichten toen zij hier haar triomfale intocht maakte. Door het verheugde dorp reed men Schaukje Dijkstra naar het gebouw De Bosrand, waar na de ontvangst op Schiphol de eigenlijke huldiging zou plaatsvinden. De man die zo'n groot aandeel had in haar succes, trainer Gerschwiler, werd hier niet vergeten. Omdat Schaukje in Friesland geboren is, was er ook een Friese dansgroep gekomen, de Snitser Scotsploeg. Tot groot plezier van de omstanders liet Schaukje zich gemakkelijk overhalen om de Scotse treien mee te dansen. Amstelveen heeft op spontane wijze getoond dat het trots is op zijn beroemde ingezetene, de wereldkampioene Schaukje Dijkstra.